Waarom de website van Dutch Lawyer in the UAE zo amateuristisch lijkt? Nou, waarschijnlijk omdat hij door een amateur wordt gemaakt, namelijk ondergetekende. En in een tijd waarin het niet heel moeilijk is om met een paar eenvoudige pakketten een heel goed smoelende website te bouwen, vind ik het juist heel belangrijk om te laten zien dat je bij ons met echte mensen praat, rechtstreeks met echte mensen praat, vrijwel nooit een mail krijgt vanaf een no-reply adres, omdat ik er zelf ook een hekel aan heb, en vrijwel altijd meteen rechtstreeks met mij aan het praten bent. Op de website kun je overigens heel erg goed zoeken door gewoon keywords in te tikken, en vaak vind je dan wat daarover geschreven is. En heel vaak is dat ook heel recent. En omdat het recent is, is het ook veel beter dan wat ChatGPT je doorgaans gaat leveren. Want vandaag zag ik dat ChatGPT mij vertelde dat het aantal vrije dagen wat je hebt in de Emiraten als werknemer lager is dan in Nederland. Niets is minder waar, beste ChatGPT. Het verplichte aantal, minimum aantal vrije dagen voor werknemers die 40 uur werken in de Emiraten is 30 dagen en in Nederland 24. Nou, ik ben niet iemand die zegt, oh je moet zeker nooit ChatGPT gebruiken. Dat is namelijk ouderwets en achterhaald. En ook ik gebruik uiteraard een calculator als je dingen moet uitrekenen. En dus ook ChatGPT voor taaldingen. Maar ik vind het belangrijk om weg te sturen van doen alsof. Er zijn ongelooflijk veel influencers die schitterend mooie achtergronden weten te bouwen achter hun video's. This is real. En ik doe er niet aan mee. Dus geen filters, geen gekke achtergronden, maar gewoon recht voor zijn raap informatie over zaken doen in Dubai, waarbij ik te pas en te onpas zal zeggen dat de Verenigde Arabische Emiraten meer zijn dan Dubai alleen.